Zalen vol met schilderijen. Maar allemaal bij elkaar zou het maar een paar seconden film zijn. Want voor Loving Vincent waren in totaal 65.000 schilderijen nodig. Ja, de manier waarop in deze film vanuit echte schilderijen een hele film ontstaat en alles beweegt. Het blijft gewoon ongelooflijk mooi om te zien en levert ook een nieuw soort waardering op voor de manier waarop Van Gogh schilderde. Achterin kan je zien hoe de schilders werkten. Sestara Gudarci uit Breda is haar verf aan het mengen. Ze zat in Polen 6 maanden in zo'n kleine studio. We had 3 days of test. And then after that, if we would pass the test, we would go for 3 weeks of training. And if we would pass that time, we would go for the production. Then meanwhile, you had to learn how to paint like Van Gogh, how to animate the brush strokes and stuff. So yeah, it was tough. Sestara heeft in al die tijd 40 seconden film gemaakt. Maar ze heeft er goede herinneringen aan. Painting. And colors. And the smell of paint. Yeah, but we had good time though. Loving Vincent is een detectiveverhaal waarin de dood van Van Gogh wordt onderzocht. Vincent zit er dus alleen in flashbacks in. En dan is die zwart-wit. Ik was super onder de indruk. Ja, echt ontzettend. En ik denk ook dat het een hele mooie, laagdrempelige manier is om dichter bij Van Gogh te komen. I like it. I think it's good. Yes. Tijdens de tentoonstelling draait de film in de Verkadefabriek.